Greper wie hier bij Omroep Friesland om te praten over de gearwerking met de lokale omroepen Silt en RTV NOF. Lokale omroepen moeten de komende jaren meer gearwerken en versterken worden door subsidie. Ja, wat ik denk heel mooi is om te zien hier is dat ze echt door ook met elkaar te investeren in verdere professionalisering van ook de streekomroepen. Het lukken om die streekomroepen ook echt als gelijkwaardige partners in te kunnen zetten. Nou, dat levert denk ik mooie items op. Levert ook kennis op waarmee je als regionale omroep kunt versterken. Ja, en de grote uitdaging gaat nu zijn hier in Friesland om te zorgen dat heel Friesland op die manier meegaat. De uitdaging zit hem in orenregio's in Friesland, want in het noorden wordt al intensief gearwerken. En daar zocht Omroep Friesland de voordelen van. We zitten massaal in het publieke bestel. We hebben een landelijke publieke omroep, dat is de NPO. Nou, wij zijn dan de regionale publieke omroep en de lokale publieke omroep. En het is natuurlijk heel verstandig om met elkaar te werken. Om zo volle mogelijk publiek yield zo goed mogelijk te besteden. Maar het is voor u ook heel belangrijk als regionale omroep om juist dat nijs uit die hiervaten van de meerskip te krijgen. En dat is waar de lokale omroep en krijgt zo goed in binnen. Maar de lokale omroepen krijgen dus nou op basis van projecten en experimenten yield. De wens naar een structurele financiering is dan ook groot. We hebben 130 vrijwilligers en daarvan 6 betaalde krachten. En die meesten die verzinnen je om duidelijkheid te krijgen. En dat is op dit moment wel een probleem in de lokale omroepwereld. Het zijn alle partjes met yield die constant wegstapje. Dus structureel yield is noodzakelijk voor de lokale omroep. En daar is om dat belang te onderstrepen, hebben wij van hem ook een heel goed wank in, mooi de steedssecretaris. En met name ik, de ambtenaren die ter werken natuurlijk. Want ja, de steedssecretaris is vluchtig, om zo maar te zeggen. En de ambtenaren, ja, die bleven. De steedssecretaris is op dit stuit demissionair, in afwachting van een nieuw kabinet. In het nieuwe akkoord op Haarlien wordt al praat over een bezuiniging van 100 miljoen euro op de publieke omroep. Neffens Greper zit dat het sterker meidje van de lokale omroepen net in het paard. Een paar weken geleden een groot mediadebat gehad in de Kamer. Waar, de Kamer verandert natuurlijk niet. De hele Kamer eigenlijk ook wel mij aandrong om ook niet alleen te kijken naar de regeling die we nu hebben. Maar juist ook te kijken, is er nog iets extra's nodig om die omroepen die nu moeite hebben om aan te haken, ook mee te kunnen laten aanhaken. Dus dat draagvlak voor die lokale omroep is heel breed en alom aanwezig in de Tweede Kamer. Dus ik verwacht eigenlijk niet dat deze inzet gaat veranderen.